Op zaterdag 6 september 1980 organiseerde de Stoomstichting Nederland een speciale stoomrit door Nederland. De Zwolle Express. Met een sleep plan E-rijtuigen zien we de bouwrijen 23 van de SSN binnenlopen op Utrecht Centraal, terwijl de bouwrijen 41 klaargezet wordt voor de terugrit. Na vertrek volgen we de trein op de reis naar Zwolle.